wat ik nu eens kon vertellen, dat kun je doet het dom of goed te mooi. Het is een eerlijk woer vertelt historie, gebeurt met een man en met zijn vrouw. En de man die trouwde was al 30 jaar, en ze was jong en had een schoen gezien. Ze zag mijn kunsten eens te sterven. Ik ga dan met, want ik hou zoveel van die. Maar hij was niet op zijn kop gevallen, en daar die planten kuul niet langs de weg. Ik kon de woord wel van haar te weten, al heeft ze niet bij mij gebeten. Hij wist zijn vrouw heel veel van een handje, dat altijd 's middags bij haar binnenkwam. Ze gaf het beste eten in de keuken, het handje kroeg van haar het beste kwam. En op een dag zo tegen 12 uur, dat de stel sloepen tegen de scheuren ging. Hij snap de gouden hand op goed zien veren. Het gebeurde toen ze in de keuken stond. Hij kwam terug en zag haar met tranen. Vannacht ik droomde de doet en sprak begon. En zag ik kom ik me zeker horen. Ik kom dan eens een vers geplukte hand. Hij zal zo tegen 12 uur komen. Zo hoor als ik er stond, dat zag hij mij. Zie zag ik zweer, ik zal dan met die sterven. Want wist u het, ik hou zo wel van die. En hij had ze zich heukelen doet gesproken. Daar kwam de hand en pikte aan de deur. De torenklok die sloeg je 12 uur. De hand kwam zonder veren uit de scheur. Ze stond gewoon op de deur, ging piepen open. De hand ik kwam naar binnen weers geplukt. En in de kast de maan had zich verborgen. Ze dacht, doet ik hem vermoorden, niet geluk. Ze winkte en ze wees met haar vinger. En zag de hand in hand zo zonder pels. En deze zeug zit in de kast verborgen. De kinderen waar mich hebben is de wels. De maan is uit de kleierkast gekomen. En zag de hand zijn blijk verschrokken vrouw. De hebt mich altijd voor de gek gehouden. Nu weet ik wat ik van dich weten wou. De naakse woorden en verkleede leugen verdrijft is uit mijn noets nevenin. En alles wat ik had te vertellen, dat geldt voor u en geldt voor iedereen. Dat geldt voor u en geldt voor iedereen.